De registratie om in aanmerking te komen voor een vakantiejob bij het ministerie van Sport en Jeugdzaken is reeds van start gegaan. We praten met mevrouw Niels, zij is onderdirecteur van Jeugdcentra. Ik zou graag willen zeggen dat alles heel netjes gaat, maar de jongeren die maken ons zo dol. De registraties op zich lopen goed, maar als je ziet hoeveel jongeren er zijn, dagelijks, heel vroeg. Eigenlijk doet het me goed, maar aan de andere kant denk ik, we moeten het wel een beetje in goede banen leiden, want het zijn er heel veel jongeren zijn zich komen registreren. Dit is mijn eerste jaar dat ik dit project mag leiden. Van wat ik heb begrepen is het alle jaren hiervoor ook best druk geweest, maar volgens mij nog nooit zo druk. Nog nooit zo druk. Ik heb me net goed laten informeren door een van de jongeren die zich al voor de 7e keer laat registreren. Dus minstens 7 jaar. Nou ja, 7 jaren. Ja. Als de jongeren zich hebben opgegeven, wat is het na-traject hiervan? Wij gaan ze invoeren in een systeem en gaan ze toewijzen aan de locaties, de plekken die wij mogen invullen. De vakantiejobbers worden ingezet voor 10 dagen. Ik ga ook meteen erbij vermelden, de vergoeding is 50 SED per dag. Dus voor 500 SED, 10 dagen worden zij te werk gesteld bij een organisatie. Die groep wordt verspreid. De eerste vakantiejobbers starten 26 augustus en de laatste dag is 20 september. Welke werkzaamheden zowel gaan ze verrichten? Wij zitten in de productieprocessen, we zitten in de dienstverlening. In principe alles wat Suriname te bieden heeft. Maar voornamelijk de productieprocessen, de productiesector en de dienstverlening. Ik wil bij deze de bedrijven die zich nog niet hebben opgegeven om de jongeren te accommoderen, vragen, verzoeken om ons te ondersteunen daarin. De bedrijven die dat wel hebben gedaan, willen we alvast van harte bedanken en we hopen natuurlijk op hun ondersteuning elk jaar weer. Maar de bedrijven die dat nog niet hebben gedaan, volg de andere bedrijven en ondersteun ons ook. Ondersteun de jongeren. We doen het voor de jongeren van Suriname. Wat is het maximale aantal aan jongeren dat zich kan inschrijven? Ik moet zeggen 1500. We hebben 1500 jongeren die we kunnen accommoderen. Maar weet u, we gaan gewoon alle jongeren registreren. Alle jongeren die willen werken gaan we registreren. En het moet eigenlijk een aanzet zijn voor de bedrijven om zich aan te melden. Want we willen ook allemaal plaatsen. Dus in principe mogen we 1500 plaatsen. We hebben 1500 plekken. Maar we vragen echt het bedrijfsleven om ons te ondersteunen. Zodat we iedereen kunnen plaatsen.